1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 9, 10. Mijn naam is nummer 1, ja van top tot 10. Mijn naam is nummer 2 en ik doe ook mee. Ik ben nummer 3. 1, 2, 3. Dat was het begin met 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 9, 10. Ik ben nummer 4 en schilder met plezier. Ik ben nummer 5 en dat is want ik blij. Mijn naam is nummer 6, ik kan alles zien. Laten we dansen van 1 tot 10. 7, tralala, ik zing nog Ik ben nummer 9 is mijn naam, dus Hagenij. En dan komt nummer 10, wil je ons nog een keertje zien? Allee mannen. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Nog eens 6, 7, 8, 9, 9, 10. Ja.